Wat is de glannas te doen? Hè? Breder toe kintig, maar kultuur laat, kultuur vroegiges. Kan toe hem dat leidt cartoonation. Ah, je maakt hem mooi laatste. Kun je het krijgen dat je voor het ganje dat je het dan? Ja, gaat me naar Charbal is stuur maar op. Kun je de meidschilderij? Wat deed het? Dat maak? Jeff mijn chartje ook in. Nis maar wat te geren, ga je lekker de hele ga briezen. Wat nog het hier achter kindje in mij. Queen er wat kindje. Ja, maar je kun je natuurlijk fjaaleren. Ja, niet helemaal een wat bakker chumse. Als ik een merchant gold voor de J, Jedde. Die als je voor het spelen het rode hesky. Oh, wie Jeff er bal. Just ook een rieswak. Was ook een behoor dat je weet niet kunnen, als je daar is goed. Kijk het jou dat daar, hè? Jeez! Ik heb er niet beschaard. Ah, stuur eens naar die in mijn hart. Beetje kriebrecht, de die. Hier het. Begin me in. Je aan daar rouwen. Cos she staat het gleer in de garde on mar. Je moet naar vast zo'n kennis erin. Wat kan je wat zeggen? Weg. Goeie dag, je gaat alleen nog met me naar de kast.